naar de keuze voor wel of geen douchegordijn, een douchewand of een echte vaste muur. Van een aantal zaken afhankelijk van het licht in de douche, heel belangrijk, heel vaak over het hoofd gezien. Uiteraard van de ruimte, want je moet wel ruimte hebben om een douchewand te voorkomen, want anders wordt echt alles nat. Hier is redelijk ruim, dus hier kun je gewoon werken zonder douchewand, zonder gordijntje. Bij minder vlieden natuurlijk sowieso heel belangrijk. En dan met een heel klein randje. Zoals je hier ziet, is dat voldoende om het water gewoon tegen te houden, dus er is eigenlijk helemaal niks nodig in de douche. Ik zal alle opties naast elkaar zetten voor de mooiste douchewand, de muur of juist niks.